De eerste exemplaren binnen onbeheer commissaris van de Koning Arno Brok en dominee Wim Beekman. Het boek Praat er maar niet over gaat om Mart, die wrakselt mij homoseksuele gevoelens. Hij kan er net over praten in het streng christelijk vermidden dat hij inlibbert. Het is gewoon een spannend verhaal geworden, maar het is gebouwd en geweven rondom de strijd van de acceptatie of verwerping van de andere geaardheid. Waarvan ik vind dat andere geaardheid niet een juiste term is. Dat plaatst de mensen gelijk in een andere hoek. Anders dan wie? Je zou toch beter kunnen zeggen ook geaard. Mag de liefde tussen mensen van het gelijke geslacht ook als een geschenk ervaren worden? En de kerken, er zijn nog kerken die dat vinden dat dat niet zo is en niet mag bestaan. Er waren verskate afspraken, daaronder die van Anne de Groot, directeur van het COC. Zij had dit hier onderzoek gedaan naar hoe de Friese evangelische kerken omgaan met homoseksualiteit. In beginsel ben ze vrij negatief qua houding. Ik heb bijvoorbeeld voorgangersprutsen van het kerken en die zeggen van, nou ja, als ik de Bijbel lees, dan zeg ik gewoon steen dat God het net zo bedoeld heeft. Maar ik heb ook mensen in de kerkensprutsen die zijn van, ja, God heeft het misschien net zo bedoeld, maar ja, daar ben ik nog mensen die emoties hebben en die gevoelens hebben en daar kunnen ze niks ontwaan. Het is aan hun de vrijheid om keuzes te maken en net om mij. Maar als het in grote lijnen uitzet, dan is het toch wel het algemeen negatief. Hoe is het dan voor die mensen die het homo binnen om iets aan het kerken te jaren? Wat doet die daarmee? Dat is heel moeilijk. En dat is eigenlijk wat ik onderzocht heb, van hoe gaan ze daar dan mee om? En dat is heel ingewikkeld. Iedereen die het sprutsen heeft en die het homoseksueel is en in die kerken zit, die het periodes van depressie kent. Dus dat zaait al een heel soort hoe dat is. En ze ervaren een heel soort strijd tussen hun geloof en de liefde voor God en de liefde voor een persoon. En dat is beide heel fundamenteel. Dus dat is heel ingewikkeld. En iedere persoon die kiest daar zijn eigen waai in. De strijd is bij iedereen hetzelfde, maar iedereen kiest zijn eigen paard. Het boek gaat voor een groot pad hoe het thuis door de paal zelfs. Misschien heb ik er zelf de meeste moeite mee gehad dat ik dacht en ervaarde dat ik anderen daarmee een groot verdriet zou doen. Dat ik ambities en verwachtingen van andere mensen, bijvoorbeeld mijn ouders, maar ook van de kerk, dat ik die in diggelen zou slaan door dat te zeggen hoe ik ben. Misschien heeft me dat nog wel meer moeite gekost dan het voor mezelf erkennen. Hoewel het altijd mijn leven lang een punt is gebleven. Ja, het is toch eigenlijk een beetje raar dat ik zo ben. Aanleg. Maar hoe moet ik ermee omgaan? Telkens ontdek ik, ja, maar jij bent toch anders? En dat vond je eigenlijk moeilijk om dat van jezelf te zien? Ja, ik vind dat wij niet anders zijn. Ik vind dat dus inderdaad heel moeilijk. Anderen plakken dat etiket erop. Ik zal vanmiddag bij de presentatie ook vertellen van de kast, dat je uit de kast moet komen. Ik vind dat gewoon treiteren van mensen. Want de maatschappij heeft de kast getimmerd. Die stopt daar mensen in en gooit de sleutel weg. En dan moet degene die erin zit maar zien hoe die eruit komt. Dus het is ook het spel tussen jezelf en de samenleving. Die plaats je apart. En dat is eigenlijk heel jammer dat we dat doen. Mensen moeten me aanvaarden en accepteren zoals ik ben. Ik ga uit van een inclusief mensbeeld of van een holistische mens. Heel de mens. En de hele mens moeten wij ook accepteren en daarmee leren omgaan. En als iemand tegen me zegt, je mag er wel zijn, maar die bepaalde eigenschap van jou niet, dat vind ik heel erg onjuist. En dat doet ook zeer. Ja, doet het zeer? Dat doet zeer, ja. Dat doet zeer, want dan zeggen de anderen dat ze mij niet helemaal accepteren. Maar ik ben een eenheid.